Ja, dood mijn beer maar in een tuutje. Dus neem zich als je weer naar de kroeg moet een plastic tuutje met en kan je toch een glas beer in laten tappen. Tenminste, dat vindt Schuppe Oors. We gaan naar Wiert. We gaan naar Duo Difference, mogen ik niet maar zeggen. Hè. Het is gewoon een ronde en Karin. Lekker in de hoeskamer, de open haard op de achtergrond. Het is gedaan, hè, jongens. Er is gestemd, het leedje is fertig, de clip is klaar. Wat doe je tot het moment van bekendmaken? Zien we weer die maken en de radio die gaat door en voor de rest blijven we toch vrij rustig. Ja, want je zit natuurlijk de hele dag op elkaars lip. Hè. Je zit in een echtpaar, je zit in dezelfde bubbel. Is het ook echt een onderwerp van gesprek bij jullie aan tafel? Ja, tuurlijk. De hele tijd eigenlijk, Normaal zou het in deze tijd zou het hartstikke druk zijn, elk weekend constant terug en nou, ja, inderdaad, zitten we op elkaars lip. Ja, is het... ik heb helemaal niks te strieken. Niks te wassen was normaal. Dan moet alles weer kloos en voor het volgende optreden. Ja. Maar is ook het LVK een onderwerp van gesprek als je met z'n tweeën aan de tafel zit? We bespreken bijvoorbeeld de concurrentie of de collega's? Ja. En ook de outfit en zo, wat doen we aan? En we hebben dik zware discussies. Ja. Dat echt dan meestal het niet goed, dan moet eindelijk duurt dat dan toch wel weer. Dat er wel in zit dat het wel leuk is. Ja, maar dit jaar is het zeker, dus het was wel vroeg een discussie. En dat, ik maak ook liedjes voor andere mensen, dus dat was al heel vroeg. Wat zou ze toch gaan doen? En eigenlijk een geluk, moet ik wel spreken, dat LVK toch heeft gezegd, we doen wel wat. Dat toch veel mensen getriggerd hebben om toch een leuk liedje nog in te sturen. Ja, goede zaak dus, hè? Ja, zeker een goede zaak. Want de meeste liedjesconcours hebben ze zelf ook, dat giet niks door. Hey, we gaan even 11 jaar terug in de tijd. Tweede op het LVK met een prachtig nummer. Maar net geklopt natuurlijk. Smaakt dat nog altijd naar mij, hè? Wil je dat nog altijd eens in de keer? Tuurlijk. Ja. Dat is altijd leuk. En sowieso in het LVK staan is al kei leuk. En als ze dan ook nog zo hoog eindigt. Ja, dat is natuurlijk... daar hebben ze heel lang plezier van. Ja. Zeker. Is het ook een blijvertje in het optreden? Het liedje Limburg Leeft met de vaste loven? Ja, tuurlijk. Ja. Dat huren we ook altijd van mensen. Hè, dat ze zeggen dat is een echte bliever. Als ze echt in de top 3 komen van de LVK, en dat was 11 jaar geleden nog echt een hele sterke top 3 wat dat toen geweest is ook. Ja, ik zal niet zeggen dat kun je tot de pensioen zingen, maar het is bijna wel zo. Ze wordt nog steeds geboekt en gevraagd. Denk dat ze dat nummer kennen eigenlijk. Ja. Want hebben er nog 4 keer in de LVK gestaan, maar die nummers weten ze natuurlijk niet meer. We gaan naar uw clipje kijken, dames en heren. En je kreeg een exclusief inkijken. Ja, houd je maar vast in de kleierkas van Ronald en Karin. Het leed je het niet voor niks. De kleierkas, hoe het komt verweerd, is hier inderdaad duo Ronald en Karin.